Het is woensdag in onze derde week van de Tour Friesland en het is een roezige dag. Maar het maakt het niet, want ze ben je wel wat wend, ja? Ik ben op de Veenhoop. De Veenhoop dus, Joert. Een heel jong dorp, misschien wel het jongste dorp hier in de omkreten, want ze hebben pas in 1954 de status van dorp kregen. En het is echt een heel lieds dorp, want er zijn 240 inwoners. Dus ik ben heel benieuwd hoe ze dat mij elkaar hier al van elkaar boksen. En ze hebben hier ook nog een oude squalle. Is geen squalle meer, daar wij je nog meesken in. Dit hier bestaat het gebouw 100 jaar en ik mij even binnen zien. Joe! Hallo! Hi! Hallo! Ik zie het dus even vanuit het ruut aan de bind. Het is hier nou echt een caravan, maar het is echt zo. Ja, hij zit erin inderdaad. Dit is onze babykamer. Ja, want dat is wel duidelijk, hè? Ja. Er zit nog hier aan te komen. Ja, zeker. Oh, wat leuk! Dat al ik dadelijk. Maar ik ga eerst naar Jan Tjeertsma, want die komt van de Veenhoop. En die kan me alles vertellen. Jan, alles, hè? Nou ja, haast alles. Ik vraag me dus al, hoe gaat dat? Zo'n dorp en hoe doe je dat dan al een keer? Nou, jong en oud, alles trommelgoen. We gaan natuurlijk, ja, het is waarschijnlijk een dorp. Maar dat is juist wel waarom. Als we onderhouden door de boetes te stellen. Maar ik ben dit boetje en voetbal met elkaar. In een persoon die voetbalt met studenten van 24 uit de Squallewij. Dat kan al een keer. Dat maakt ik eigenlijk haast wel, want er zijn natuurlijk maar hele liedse clubjes van zo'n-jarigen en van 10-jarigen. Ja, klopt. Ja, toen had je net zo in grotere plakken. Dat samen 40 dagen van 10 hier haast dit misschien al op een voetbalclub zetten. Dat is alles gaat je trommel heen. Ja. Dan valt me één ding op, er is iets in het kerken. Nee, klopt. Het schijnt, dat zei dus hij de meesten, dat we het eerste dorp in Friesland zijn waar geen kerk is. Echt? Ja, ja. Nou ja, ik leeuw die heid, hè? Ik leeuw die heid. Ik ben het oude wees op wijze maar dat is zo. Nou, ik ging heel soort verwachten van de Veenhoop. Vooral wetter, maar dat ik hier bij Keisting zo net helemaal. Hoe zit dat? Ja, nee, we zijn natuurlijk als het ware, we gaan pot ondernemers en ondernemingen. Ja. Natuurlijk, midden in het centrum met Polderhoes werd verpazzelmien. Maar ik boerderijen en ik boerencampings, bed en brachtjes, zenderpaneel, van alles. Ik ben een heel ondernemend dorp. Ja. En ik zie hier ook al je ben, want dat is dus een boerenpleert met een benopvang. Ja, die heb ik. Benopvang op een boerderij, dat is natuurlijk ook mooi. Steeds minder ben die groeien op. Met de boerderij en nu kan je dus uit het dorp bij naar de boerderij helden en kan ik zien hoe dat gaat, hoe het er is. Ja. Nou, ik blul je rek nog even. Mooi. Ik vind het zo leuk. Hey. Hallo. Hallo. Nou, je maakt ondertussen maar even op het wetter zien. Ik blul je nog even. Ja, ik ben nu in mijn splash aan het varen. Dat is een hele snelle boot die niet heel stabiel is. En er worden ook wel eens wedstrijden meegevaren. Het is wel gewoon een hele leuke boot. Ja, straks gaat de wind wat toenemen, dus dan wordt het wel leuk. Mijn broers en zus hebben allemaal hier gezeild. En toen ging ik altijd al mee om ze te brengen vanuit Breda. En toen leek het me ook wel leuk om mee te gaan een keertje. En sindsdien is het mijn 9e keer hier. Ik geef me altijd gewoon op in een bepaalde week. En dan kom ik wel gewoon mensen tegen en ga ik gewoon lekker zeilen.
Het is hier wel mooi, hè? Het is hartstikke mooi. Hey Jan, wist u een beetje een feestgonger? Ja, vroeger meer als nou, maar het feestje is altijd mooi. Want we hadden er nog eigenlijk helemaal net over horen, maar we zijn op een veenhoop. Dan gaat het eigenlijk ook altijd wel even naar het Veenhoopfestival. En we staan hier nou eigenlijk waar onze tentenkamp is, Ja. toch? Klopt, ja. Het Ja. hier was oude weekend vol met tenten staan. Ja. Nou is het waar hier op Riegen dat het net terug gaat. Hoe slim is dat voor het dorp? Nou ja, hoe slim het is, op zich is het net heel slim, maar je mist het ook wel weer. Er bent natuurlijk meestal bij, vooral de jonge Rijn, die mist het. Feest in eigen dorp, dat is wel hartstikke mooi. Ik nog 4 dagen lang. En misschien er is ook nog wat mensen bij die missen het net. Die zeggen, nou, de Veenhoop is nou zoals de Veenhoop is. Mooi rustig, stil. Ja. Dus het had wat kanten. En is het dan een soort van reunie? Komt Eltsen in de va waarom? Een protte wel, zeker op Snijdermidje. Ja, dan maar de Veenhopers die ken ik zat in de tent inrennen. Dan is het gratis intree en dan show je al de bekende van vroeger. Het Wapsgenoten, Klasgenoten. Het is alleen maar Ja. bijpraten, mijn bierke, wat te eten. Ja, dat is mooi. Zeker het mooi waar is, mooi boeten. Dan, Gezellig, ja. man. Ja. Ja. Nou ja, oorziekten die zijn we maar de tent maar even in hel een bierke. Maar ja, dat kan dan nog even net. Misschien moeten we dat taken meer dan doen. Uiteraard. Tegen dank voor de roenleiding. Ik vond het echt heel leuk. Dank u wel. Mooi, graag gedaan. Mooi zo. Dan denk ik dat het van mij noteerd is om eens even ergens binnen te zien. En dat bindje, dat doe ik in deze oude squallen. De oude squallen van de Veenhoop. Daar werd het nou Akkeline Postema, mijn haar man en haar eerste bandje, heegzwanger van de tweede. Dus ik ben ook wel heel benieuwd hoe dat dan is, wij in zo'n oude squallen. Ik zie hier alleen nog een caravan staan. Nou, ik ben heel benieuwd wat dit wordt. Joe! Hallo! Hi! Hallo! Ik zie het dus even vanuit het Ruud aan de bindje. Is dit hier nou echt een caravan? Maar het is echt zo. Ja, hij zit erin inderdaad. Dit is onze babykamer. Soort van. Ja, want dat is wel duidelijk, hè? Ja. Er zit nou hier aan te komen. Ja, zeker. Ja, we hebben krek alles verbouwd en toen kwam er een bandje. Dus toen dachten we, ja, wat zullen we dan moeilijk doen? Zet ik gewoon een caravan in, dan is het vandaag klaar. En hoe is dat dan om in de squallen te wonen? Ja, prachtig natuurlijk. Grote ruimte, een protte lucht. Ja, En ja, we hebben gewoon lekker volle de ruimte hier, dus dat is fantastisch. dus just ik al nog van die details uit squallen wij hellen. En hoe zit het met dit podium? Want Ja, nou, optredens, de shows? bandjes. Ja, soms. Nee, de bandjes die zitten dus hier op een groen. Ja. En het wie net de bedoeling dat die eigenlijk naar boeten te volgen. Dat die oude worden zoen door het verkeer boeten en wat er voor vogeltjes vliegen en dat soort dingen. Dus die maakt natuurlijk leeg blijven. Maar ja, hier wen je, dan willen we natuurlijk ook wat zien. Dus toen dachten we, nou, dan kepen we naar het podium en dan kunnen we een beetje wat heugen zitten en dan showen we zelf ook nog wat. Ja, precies. Want het uitzicht is natuurlijk magnifiek. Op het Ja. tuin en de grijden. Ja, precies. Ja, dit is dus, zat het eigenlijk wier. Het systeemplafond zit hier nog in. Oh, dit is echt het oude klas. Hier hing het nog gewoon het squalboord. Het boord hing er nog. En ja, dit is dus... en ja, die baren erin zetten, het keukentje zie er al in. En dit verhuren we dus om groepen. Op het moment is dus ik verhuurd. En wie doch ik vergaderarrangementen in deze ruimte. En volgens mij bent u echt wel een marktplaatsfreak, Ja, of net? zeker, zeker. Ik zie overal van die dingetjes. Ik denk, oh, wat leuk. Ja, Marktplaats is echt een grote vriend. Die verzinnen goed om mee. Mooi, man. Ja. Nou, hartstikke leuk dat we hier eens in mochten. Het is echt een bijzonder gebouw en echt mooi maken. Dank u wel. Ik kreeg al hier inspiratie van die. Ja, hartstikke bedankt voor je komst. Leuk dat je me weer Graag bent. gedaan. Leuk dat we hier wezen mochten. De Veenhoop. Een lieds maar ondernemend dorp. En ja, wat begon met zinnen van de morgen, eindigt naar een bui, maar het maakt het niet. Het is simmer in Friesland en het joert weer gewoon heerlijk fort. Nou eerst op naar een warme douche en morgen naar ter hennen.